het is het goed recht van mijn cliënten om niet mee te werken aan onderzoek van het Pieter Baans Centrum. En wat mijn rol is geweest, haar rol. Ik ga natuurlijk geen uitspraken doen over wat ik met mijn cliënten bespreek. Dat zei advocaat Barbara Klunder van Sietske H-Juster. Tien de 26-jarige vrouw uit Nijbeets had juster tolwier celleerske omdat ze fjouwer poppen dadelijk naar de bevalling om het leven bracht hebben zoeken. Tolwier dus en geen TBS, want Sietske H had een onderzoek in het Pieter Baans Centrum weigeren. Daar grote frustratie van het Openbaar Ministerie dat Sietske H vanwege de juiste feiten en het voorkomen van herhelling graag opnemen liet wel in een TBS-kliniek. Justitie had nou haar hoop vestig op de rechtbank die tot 2 weken uitspraak docht. Uiteindelijk is het aan de rechter, niet aan de deskundige, om vast te stellen of beide verdachten ten tijde van het plegen van het feit een gebrekkige ontwikkeling of ziekelijke stoornis van de geestvermogens bestond. Maar dan nog zal de rechtbank wel aanknopingspunten moeten hebben om die stoornis of gebrekkige ontwikkeling vast te stellen. En daarvoor is meer vereist dan het enkele een normaal mens pleegt dit soort feiten toch niet. Alle jaren weigeren je 70 verdachten van zwieren delicten meewerking aan een Pieter Baans Centrum. Ze hebben liever een lange celstraf als een kwarte celstraf met TBS dat net echt een eindon zit. Van deze 70 verdachten ontrent meer dan de helft opname in een TBS-kliniek. Deze week nog, wie dat het geval in de Louterjochtbank, dat de moeder van Susanne Montsma van Dokkum veroordeeld werd. En hoewel er diverse aanwijzingen zijn dat bij verdachten een ziekelijke stoornis is ontstaan, bijvoorbeeld in de vorm van een posttraumatische stressstoornis of een persoonlijkheidsstoornis, kunnen de psychiater en de psycholoog geen diagnose stellen. En dus 20 jaar zelf voor de dierder en geen TBS. Staatssecretaris Fred Teven van Veiligheid en Justitie wil dit aanpakken. Via een wetswijziging maakt het mogelijk worden om met psychiatrische gegevens uit het verliezen van de verdachte TBS te eerst en op te lezen.